Hi Ola, in dit video wijs ik jullie aan squaden. Zoals je dat hier zien kan, hier zijn onze aardbeeren. Die gaan meestal uitgedreigd, dat is hier nu al uitgang september. En hier zijn onze gurken. En dit zijn onze eetschaken. We hebben al een rie uitgebracht. We hebben ook al wat bloem uitgebracht. We hebben nog een rie stinkneeltje. Die hebben we door hem even afhalen. En dan hier heb ik nog wat kamelen staan. Dat zijn deze kamelen, die zijn het meest krijg hem uitbrengen. En hier hebben we nog onze hindbeeren. We hebben dit jaar veel weniger hindbeeren kunnen planten als we meest allemaal kennen. We hebben afgangs jaar hier in Herwel even, so wir nacho van de hindbeeren verherweld. En we müssen het nog wat im Garten nu zaten. Aber dat is hier nu nog fijn schijnt, so kunnen we nu nog planten. En zoals je hier zien kan, hier zijn ook nog gurken planten. We hebben de gurken dit jaar meest allemaal nu zaten, zodat we zoveel herwel hadden afgangsjaar. Aber zoals ik al zei, dat is hier dit jaar nu nog ernaar schijnt, so nu kunnen we door wij nog meest alle dag gewoon wat uit de garten holen. En hier hebben we nog een spaghetti squash. Nog een kleine meloen. Ik weet niet of de meloen nog wat eruit komt. Maar we hebben hier meer zo'n squash als dit. We hebben bis een studie, we hebben al zo kunnen spaghetti squash eten. En hier hebben we nog een carbs.
Dus je zien kan, we hebben niet zo veel heenbeeren wat we nu nog plaatsen kan, aber dat is, je hebt nu nog maar goed kunt opvangen heenbeeren te plaatsen en ze heenbeeren weer dit jaar meest alle verheerlijkt. So we freuen ons dat het hier nu nog zo schön is dat we nog kan wat heenbeeren plaatsen. En hier zit ook dat kamal nog opplakken, de kamalbloempjes. Ik heb me dit jaar al kunnen nachhoofd kamalen drehen til de winter. Was het van het kamal zoet ik weer im garten naar straat en had het uitgeloten en nu wegen we of was het schon han uitgebracht, nu is dat ganz doel zich hevel, du wegen zit een beetje zo anders, aber ze zich al zeer deze kamal die zijn. Meest ganz ruit zum uitbrengen, ik plak nu nog tot laatste en dan om een paar weken weer waar we onze garten ganz uitbrengen. Ik hoop je aan dit video geklikt. Hier hebben we dan een klein beetje gewezen van ons garten en wat we nu nog plaatsen kan. Vielleicht hebben we je Luther nog een beetje wezen, wanneer we het schon uitbrengen, hoeveel dat dan gegeven heeft. Jaumeren hebben we al uitgebracht. En Zeppelin hebben we ook al uitgebracht. So ja, vielleicht hebben we je Luther nog wezen, wanneer we het schon uitbrengen doen. Dankeschön für kijken.